Een hoes zonder voordeur. Oh wacht, dat is dan door. Want doorhinkt, ja heel goed Pascal. Doorhinkt Lieke hè? Lieke en adjudanten Tijn en Guus. En terwijl ze het dan indirect over de vastelovend is, zie ik hier door het rempje van de voordeur dat... Kijk. Hoi. Jongeman. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoi. Schrik ze ervan? Een beetje. Ja? Ja. Mag ze daar niet eerder een dag mee dat er Nee. een cameraploeg voor de deur staat? Oké. Nee. Dus alleen toes? Ja. Ja? Ja. Wist ik een van die drie op de poster hier langs de... Dat is mijn zusje. Lieke? Ja. Ah, oké. Dus ik ben geen Tijn en ik ben ook geen Guus? Helaas. Ah, oké. Is ze gaan school? Nee, vanmiddag. Vanmiddag? Ja, vanmiddag pas. Wat doe ze voor school? Ik zit op MBO, mechatronica. Gilde. Is dat in Venlo? Ja. Gilde? Mhm. En wat doen ze dat? Is dat in de buurt van het politiebureau hoor? Langs de Noorster is dat. Oh, langs de... Oh, Ja. oké. Ja. Mechatronica. Ja. Vertel, wat is dat? Ja, ik heb ze alle richtingen mee goed in de techniek eigenlijk. Oh. Het de toren mega. Ja, nee, eigenlijk mega mechanisch. Oh, mechatronica Ja, is het? ja, ja. Oh, oké. En hoe lang duurt ze dat nou? Laatste jaar nou, 4 jaar. Dus die examenjaar? Ja, Wie al bestig? 19. Oké. En wie had ze? Wouter. Wouter. Wouter van 19. Ja. Wie lastig is dat? Eindexamen te doen in een jaar waar eigenlijk alles op zijn gaat leed. Ja, best lastig. Want wie is er bijvoorbeeld bij dik op school qua chaos? Veel online. Ja, maar dat is ook niet... Nee, dat werkt ook niet echt. Nee. Vertel eens, wat werkt er niet? Ja, ik kies niet dat je alles mee zoals het in de klas meisjes kregen, zeg maar. En dan, want ik heb alarmerende dingen gelezen online. Dat bijvoorbeeld zo'n leraar zit, ja, ik geef dan online les. Mhm. Dan probeert ze het zo goed mogelijk over te brengen. Ja. Maar dan merk ze gewoon dat er veel vragen zien. En als ik dan de les heb afgerond online, heb ik alweer 10 mailtjes binnen. Ja. Ja, en toen is ze ook veel sneller afgeleid. Ja, is dat zo? Hè? Ja. Ja. Hij is toch niet tegelijkertijd de PlayStation? Nee, hè? Oh. nee. Zeker niet. Dat niet. Maar waardoor ben je sneller afgeleid, Toes? Ja, er zitten niet maar meerdere in een klas, zeg maar. Dan kijk ik sneller op die telefoon of zo. Ja. Ja. Maar lees ze nog enigszins op schema? Ja, dat wel. Dat wel? Ja, dat kunnen we goed, denk ik. Ja? Ja. Oh, dus best ik over het algemeen een goede scholier? Ja, redelijk. Giet er gewoon makkelijk af? Ja, makkelijk niet, maar het is niet dat ik problemen heb of zo. Oké. Even iets anders. Ja. Dit is 19, hè, ze Rivies al? Ja. Oké. Dat scheelt Ries een beetje, ja? Ja. Ja. Wanneer had ze het gehaald? Toen ze 18 was of al eerder? Nee, toen net 18 was. Oké. Ja. Dus vanaf het moment dat ze tegen het huis kon ze ook alleen rijden. Ja. Niet maar met papa of mama. Nee, nee, gelukkig niet. Oké. Maar dan zou je het lezen natuurlijk eens een keer op een tijd met 10 kamerui op stap gewoon, of niet? Ja. En dat gaat nou niet. Helaas. Wie kloert in de staat? Ja, best wel. Ja. Hoe los ga je dat op? Ja, we zitten regelmatig bij iemand toe in de keer of zo, achter in de tuin. Natuurlijk met een beperkt aantal Ja. vrienden. Ja. Hè? Ja. Maar wat zou je bezien zonder de kiert? Zou ik bijna zeggen. Ja, niks. Dan zit ze helemaal toe opgesloten als het ware. En er is zo'n vriendin. Nee. Hoe goed ga je kerst vieren? Nee, met de ganse familie in ieder geval. Maar we komen er wel een paar eten. Oké. Want ik keek net door het ruutje van de voordeur, ik zag het kerstgroen achter boete liggen. Oh, het kan best, ja. Ja, wij hier door mee knutselen. Mam. Mam. Ja. Is mam de knutsel? Ja, enigszins.
En wie woont er nog meer in? Pap en mijn zusje. Oké, die zusje is jonger dus als Ja, ik. die is 15. Die zit nog op school. Ja, En pap en mam allebei buiten de deur werken. ja. Wat doen die? Mam werkt in Boulder bij een uitzendbureau. En pap die werkt in Horst bij Mertes. Oké. Dus die hebben gelukkig allebei nog werk. Ja, gelukkig wel, ja. Ja. Hoe zou je dat er normaal gesproken uitzien bij jou dan met kerst? Boah, de ganze familie komt je dan al. Is een grote familie? Redelijk. Ja? Ja. En dan maakt mam het gezellig? Ja. Ja. Ja, dat gaat nog allemaal niet. Nee, En de carnaval? ook niet. Wat doet je normaal gesproken met de carnaval? Oh, dat hebben we wel gevierd, hè. Ja? Ja. Ja. Maar bouwt je in de wagen? Nou, vorig jaar en het jaar ervoor hadden we wel gedaan voor de eerste keer, maar verder hebben we het eigenlijk nooit echt gedaan. Maar, We bevel dat een beetje. ja, dat was wel leuk op zich, ja. Ja. Muziek erop? Ja, zeker. Ja. Prijs gewonnen? Ja, het tweede volgens mij zelfs. Ja. Het vorige jaar of het jaar ervoor? Ik denk het eerste jaar tweede volgens mij en dit jaar zelfs eerste. Aha. Ja. Wat kan ze dan winnen hier in Boulder? Volgens mij wat munten van de vereniging in dat dorp. Eigenlijk de beste prijs die ze maar Ja, kent. precies. Ja. En met hoeveel man ziet je? Met hoeveel waren we? Tussen 10 en de 15 meen ik. Het de groep ook een naam? Waar de naam ook weer. Ja, dat is eigenlijk een groep waar we pas net bezig gekomen. Dat zien een paar ouderen. Daar gaan we nou vaker mee om, maar ik weet even niet meer hoe de groep heet. Oké. En Lieke, Ja. dat was, want dat, als die 15 is, Ja. dan is dat nog niet zo'n oude. Nee, dat is Oost. van dit jaar. Oké. Ja, Het zal wel een leuk jaar gehad. zeker. Ja. Wat is dat? Ben je ooit adjudant geweest? Nee, of ik niet. Nee. vluchtig wat in de Ja, dat zit in mijn lens volgens mij even verkeerd. Oh, wacht even. Doe je even de lens goed, jong. Ja. Ja, dat doen we zo goed. Kom goed. Veeg nog even. Ja, zit goed. Niet dat. Zo. Maar ik ben nooit iets geweest met. Nee. Ik heb wel een keer in de rood van 11 gezeten, maar verder niet. Was dat leuk? Ja, zeker. Ja. Hey, en dan had eigenlijk het Lieke nog mazzel gehad, want die Ja, had nog, zeker. die had nog goed kunnen. Die had nog als laatste een beetje kunnen vieren, ja. Ik wist het gar niet trouwens, dat hij in Boulder dan ook, dat ze ook jeugdprinses kan Ja, zweren. ik ken ook. Dus ja. dat is dat en? Meestal wel, ja. Ja, En dan stond hij de hut op de kop regelmatig. ja best wel, ja. Ja. Hey, wie moet het verder met corona? Tja, Vertel dat eens. is een goede vraag. Ik hoop dat het zo gauw mogelijk normaal wordt eigenlijk. Maar ik ben er bang voor. Wat voor dingen hij zich eigenlijk een beetje op de planning stond? Bijvoorbeeld voor nou, komend jaar. Voor komend jaar, ja, wel een aantal festivals. Maar die zijn ook allemaal gecanceld afgelopen jaar. Dus ja, het zal het komend jaar ook al nog niet doorgaan, denk ik. Waar is zich hier naartoe gewild? We gaan een intens festival. Met Koningsdag gewoon vaker nog een aantal festivals. Dus het gaat allemaal niet door helaas. En intens, wat is dat? Dance? Ja, hard dance. Harddance. Ja, Vertel eens even aan al de mensen zoals ik. Ja. Wat is harddance? hardstyle-achtig. Oh, hardstyle. Ja. Is dat wat ze vroeger grabbel noemden? Ja, dat is weer hardcore, denk ik. Dat is weer allemaal een beetje anders. Oké. Maar harddance, dan geest ik ook met de voetjes van de vloer. Zeker. Ja? Ja. En daar is er geen pilken van nu. Nee? Nee? Nee, dat heb je niet van jullie. En waar is dat festival? Waar is dat? In Oosterwijk. In Brabant. Ja. Ja. En dan liefst is er een camping bij? Is er wel, maar daar zijn we nog niet geweest. Meestal met de bus heen en bus terug. Oh ja, dan gaat er van die speciale bussen. Ja. Ja, Maar wordt er harddance gedraaid in de Kiert? regelmatig. Niet altijd. Heb je een vaste avond? Meestal vrijdag en zaterdag. Vrijdag en zaterdag. Ja. Heb je nog andere hobby's? Fitnessen. Ja, ik doe.
Ik doe al de jong de Zuter. En dus dat heet Toes? Nee, in Panningen. Dus gelukkig. Panningen? Ja. We hadden gewoon met een aantal altijd in. Oké. Och, verrekte is Ribies, ja. Ja. Dan boeit het allemaal niet, Nee. hè? Dus dat kan ze nou nog wel doen? Gelukkig wel, Fitnessen? ja. Ja, gewoon een tientje op de eier zitten, hè? Ja, dat, precies. dat, Ja, inderdaad. wat kijkt ze het meeste naar uit? Ja, ik denk toch wel dat we weer om mogen gaan. Of überhaupt, ja, gewoon nog een café, terras. Maar ja, dit is ook zo niks, zo Ja. weinig, ja. Ja, jeugd had het zwaar. Ja, Maar gelukkig, Gies sticht er volgens mij niet al te zwaar ondergebukt, of wel? nou ja, op zich wel mee. We moesten er toch maar het beste van maken. Hè. Laatste vraag. Laten we ervan uitgaan dat sticht die diploma mechatronica haalt. Ja. Wat gies er nodig? Als het goed is, technische bedrijfskunde in Eindhoven. Ja. En dan door op kamers? Nee, dat denk ik niet. Nee? Nee, dat is niks voor mij. Dus zit er een dag op en neer. Ja, als het goed is wel. Oké. Hey Wouter, bedankt voor het preutje. Ja, hier gedaan. Best een beetje aangewend inmiddels. Inmiddels wel. Ja.